Voilà, en dat is het kleine watersnipje. En ik ga nu ook nog eens even het geluid laten horen. En dat is het geluid dat hij maakt als hij een partner zoekt in de baltsvlucht. Net als alle andere gemeenten in Limburg heeft Beringen in 2007 een soort geadopteerd. Wij hebben de watersnip geadopteerd, een kleine vogel eigenlijk, die hier in Beringen broedt. Voor Vlaanderen is dit de belangrijkste broedplaats. In de vallei van de Zwarte Beek wordt nu alles in gereedheid gebracht voor de terugkeer van de watersnip in het voorjaar. Tijdens het broedseizoen huisden hier in Beringen dit jaar nog 11 koppeltjes van de bedreigde vogel. De watersnip heeft eigenlijk heel specifieke eisen voor zijn biotoop. Hij moet namelijk een ruimte hebben die open is, een open ruimte eigenlijk tussen de bomen, struiken. Hij heeft ook rust nodig. En de bodem, dat is heel belangrijk, de bodem moet vochtig zijn en moet los zijn, want hij gaat de bodemdiertjes daaruit plukken met zijn lange snavel om die op te eten. Om te voorkomen dat het gebied dichtgroeit, worden er een aantal beheerswerken uitgevoerd. We hebben een azelworm. Hier op terrein gevonden? Ja. Ja, chic ja. Ik ben van de JNM dus, de Koolste Jeugdbeweging. En ik ben al deze gras naar de kant aan het brengen, zodat de tractor dat kan meenemen. Het gebied is natuurlijk een beetje aan het dichtgroeien, verbossen. En daarom is het belangrijk dat wij dat terug openmaken eigenlijk. En dat wij zo de aantrekkingskracht voor die watersnippen vergroten, in de hoop natuurlijk dat er meer broedende koppels zullen zijn in de toekomst. Wie de watersnip beter wil leren kennen, kan zondag naar de Dag van de Watersnip op het Kerkplein in Koersel. Behalve een heleboel randanimatie en een leuke zoektocht, kom je hier ook meer te weten over de initiatieven die de stad neemt voor de bescherming van deze vreemde vogel. Wat kan je nu als inwoner doen? Je kan komen meehelpen met verenigingen om beheerswerken uit te voeren. Je kan ook deelnemen aan een beheerwerkdag die Natuurpunt regelmatig inricht. En het is natuurlijk ook al fijn als je weet wie en wat de watersnip juist is. En dat je respect hebt voor zijn leefmilieu is ook al heel belangrijk. En daar gaan wij de volgende 2 jaar natuurlijk alle moeite voor doen om u dat te laten weten.